Gardening is een expositie die plaatsvindt op het landgoed Oud-Amelisweerd. Het is de historische plek waar eigenlijk het milieuactivisme in Nederland is begonnen. Het is een expositie die gaat over hoe kunstenaars onze relatie met de natuur op een andere manier voelbaar, tastbaar maken. Of juist technieken kunnen gebruiken om de natuur een stem te geven. De actualiteit, de klimaatcrisis, de pandemie, het laat allemaal zien dat de relatie met de natuur in disbalans is. Gardening is een concept. Het concept heet techno-ecofeminisme, waarin we eigenlijk keken naar hoe we eigenlijk meer stemmigheid kunnen creëren door ondergerepresenteerde makers een platform te geven. Dus in gardening komt het heden en het verleden samen en hopen we dat we het publiek kunnen inspireren met nieuwe perspectieven die onze relatie met de natuur op een andere manier zullen vormgeven.